Je kan gewoon je hond klonen. Dat kan ook. 40.000 euro voor een hond en 20.000 voor een kat. Je weet nooit dat je een hond hebt en die hond sterft en je denkt bij jezelf, dit was een hele lieve hond. Ik wil hem nog eens. In dat geval ga je simpelweg naar de website myfriendagain.com. myfriendagain.com. Je stuurt enkele cellen op naar Zuid-Korea. Daar beginnen ze je honden klonen. 8 maanden later bellen ze je op, zeggen ze, hij is klaar. Je gaat met het vliegtuig naar daar en je komt naar huis met Fifi nummer 2. 40.000 euro. Nu, ja, je weet misschien niet precies wat je moet doen als je hond net doodgevallen is. Geen probleem, staat op de website. My dog has died. Wat moet je doen? Belangrijkste zin, do not place your dog in the freezer. Niet doen. Wat moet je wel doen? Doeken in koud water dompelen, over de hond leggen en zo in de ijskast stoppen. Ik hoop dat je geen Sint-Bernards hebt. Denk ik dan.